En jouw stulp. Dat is de krimpnagel. Een hele kleine spietje. Pieter Peuterig ook zeg. Ja. Het leuke is dat hij dan hierin moet. Het is een klein gaatje in het ringetje. En dan moet de klinknagel doorheen. Dat is het leukste. Oeh, dat zou echt niks voor mij zijn. Even pakken. Leg je hem erin. Pak je de andere tang. Druk je hem er doorheen. Komt hij aan de andere kant eruit. En dan ga je hem omplooien. Zodat je hem gaat klinken. Druk je hem aan. Eens hij geklonken. Dan heb je één ringetje. En dan moet dat... En dan duizenden keren door elkaar. Ja. Maar voor de rest ben je wel gelukkig gewoon in je leven. Ik ben hartstikke gelukkig. Ja, dit is puur ontspanning. Ja, dat geloof ik ook wel. Ja, ik ben wat dat betreft heel ongeduldig en heel onhandig. Dus ik denk dan meteen, oh man, maar... Nou, jij hebt precies tegenovergesteld, hè? Dus dan snap ik dat ook wel. En ik vind dit altijd gewoon mooi. Het enige wat ik bij jou eigenlijk nog mis in dit verhaal is de groot open vuur, waar je dan, wat je vroeger ook altijd in films ziet. Groot vuur, ja. Echt zo'n, gewoon smid, hè? Ja, helaas is het dokkanaal niet meer open en er hangt een brandblusser in daar. Ze hadden je in de gaten. Ja. Nu komen we toch bij een soort oude afspraak terug. Want, al jaren terug kwamen we over jouw maliënkolders. Het eerste wat ik nu zie is een maliënkolder. Ja, een maliënkraag. Kraag? In renaissance stijl gebracht. Dus als een kraag wat rond 1480 werd gedragen als nekbeschermer. En daar heb ik een beeld van gemaakt met een kraag. Een beetje een renaissance stijl, jute. En ik hou van natuurmaterialen, dus hout, jute, vlas. Maar nou, de eerste vraag die bij mij opkomt, ik heb geen idee van het hele proces. Ben jij nou degene die al die ringetjes in elkaar doet? Of... Ik maak alle ringetjes zelf. En die klink ik ook nog in elkaar. En het begint met ijzerdraad. Puur ijzerdraad. Even kijken. En dat is op dezelfde wijze als het vroeger werd gedaan? Ja. Ik zie hier ook een enorm aanbeeld. Het staat niet helemaal beschreven hoe maliën vroeger werd gemaakt. Dus je moet zelf een beetje proefondervindend gaan kijken van de oude afbeeldingen in musea naar originele maliënkolders van vroeger echt in de middeleeuwen die gemaakt zijn. Want het was eigenlijk beroepsgeheim, want het was wapenindustrie. Dus okay. Het werd niet opgeschreven. Oh, ja. Het ging van vader tot zoon. Want als jij een boek maakt met de technieken en het boek komt in vijandelijke handen terecht, dan geef je het geheim weg. Ja, dat is. Daar heb ik echt nooit bij stilgestaan. Ja, daar op die tekening zie je ook, daar heb je nu dan de draad, maar hier op die tekening zie je een beetje hoe zo'n constructie in elkaar zit. Dat is origineel maliën, Duits, gemaakt in Nuremberg in de 15e eeuw. En zo werd dat gemaakt. En dan probeer je dat zo goed mogelijk na te maken. Maar ik schat in dat het behoorlijk arbeidsintensief is. Behoorlijk, ja. Wat zo'n kraag, hoe lang ben je daarmee bezig geweest? Deze kraag, die heb ik wel elke dag gewerkt. Zeker wel 9 uur achter elkaar. En dan was ik toch wel 3,5 weken mee bezig om alles te maken. Oh, dat valt me dan nog. Valt wel mee, maar dan ben je behoorlijk bezig. En dan ben je alleen maar gefocust daarop. Maar de maliënkolder die aan de muur hangt. Dat heb ik nog niet eens gezien. Daar ben ik een jaar mee bezig geweest. En dan een paar uur per dag, een paar dagen. Hey, en als ik die nou zou dragen, beschermt hij me dan ook echt? Ja, het is maliën is speciaal bestemd voor een hout van een zwaard tegen te houden. Als je ermee gaat steken, dan kom je er doorheen. Maar het is als snijdend, om een snijwond te voorkomen. Want de snijwond was in de middeleeuwen dodelijker dan een botbreuk. Omdat je, als je snijwond had, dat kreeg je infecties en dat soort dingen. Terwijl als je een botbreuk inwendig had, dan was de kans dat de verwondingen te groot werden, klein. Het waren gewoon veel kleiner. Dus het is echt gewoon een hou van een zwaard. Ja.
De pijlen schiet je er ook doorheen. Hey, maar Koen, maar heel kort even over jouzelf. Hè? Want ja. Ik ken je wel heel wat jaren, maar ken je eigenlijk helemaal niet zo goed. Mm-hmm. Ooit was je nog postbeambte. Dan kwam je in de binnenstad, bezorgde jij gewoon de post. Dat is al een paar jaar geleden. Klopt, ja. Dat heb ik 3 jaar gedaan in de binnenstad van Middelburg. Maar hoe oud ben jij? Ik ben 28. Dus ben jij ook de jongste van dit gezelschap? Ik ben de jongste van het gezelschap. En de nieuwste. Dus je bent pas in september hier bijgekomen. Klopt. En hoe werkt dat? Want doe jij ook veel exposities? Maak jij een opdracht van? Ik maak opdrachten voor mensen. Ik maak vrijwerk. Ik heb ook geëxposeerd in Markieshof en Berg op Zoom. In Gent een aantal keer. In Mon Capitain op de Kinderdijk Middelburg. Een paar keer geëxposeerd. Wie weet binnenkort weer ergens anders. Er staat nog niks op de planning. Maar het is nu, ik zit er nog maar net. Dus ik wil weer nieuw werk gaan maken. Maar ik kan me ook wel voorstellen dat bijvoorbeeld, want ik weet niet, als er bijvoorbeeld een speelfilm wordt gemaakt, kom jij dan ook in beeld? Of doen ze dan neppers? Voornamelijk neppers, wat gebruikt wordt. Wat je allemaal in films ziet, Lord of the Rings en dat soort series. Dat is meestal allemaal plastic. Ja. En dat is zo goed nageschilderd dat het echt lijkt. Want die acteurs zijn helemaal niet berekend om met dat soort... Wat weegt zo'n kolder eigenlijk? Deze zit rond de 9 kilo. Hoeveel? 9 kilo. Ja, dat is behoorlijk. Ja, dus als je daar heel de dag mee... Ben jij weg? Ik zie je later. Ah, oké. Okay. Ja, dat is goed. Dus ja, dat wordt in de films wordt meestal nep gebruikt, plastic, dat soort dingen. Maar in de details, dus als je close shots hebt, dan wordt het wel iets normaal. Maar jij klinkt dus iemand die er ook veel van weet van de achtergronden. Weet jij dan ook, als dan laat ik het even een ridder noemen, als hij dan in volle uitrusting was met helm en kolders en noem maar op. Mm-hmm. Hoeveel extra gewicht doet hij daarmee zeg mee eigenlijk? Ridders. Als we een ridder pakken, die kent iedereen, standaard type, harnas, maliën, ridders ongeveer. Een gevechtstenue was rond de 25 tot en met 35 kilo, wat men mee droeg. Maar het was een tweede huid. Dus ridders, die konden ook gewoon een handstand doen in een harnas, een koprol maken. Want alles was zo bewegelijk, het moest. Als er iets van een deuk in kwam, dat mocht niet gebeuren. Dus het was een tweede huid en je moest goed kunnen vechten. En het was meestal, close. Ja, ik zie daar, terwijl je vertelt, zie ik hier die handschoenen liggen. Maar kan je die gewoon dragen? Kan je die gewoon aanschieten? Ja, die twee. Oh ja, die zet toch wat... Ja. Het zijn de gevechtshandschoenen. Daar moet je ook gewoon geen harde bunk mee krijgen, denk ik. Nee. Dat is leuk voor de beveiliging. Ja. Dit is van Mali. Dit is een plaat. En als het dan vroeger als wapenindustrie werd gezien, ben jij tegen... Nu doe jij toch helemaal niks wat de wapenwet... Nee. Het is gewoon panzer. Het is geen wapens zoals dolken of zo. Nee. Dat soort dingen. Nee. Nou, superleuk om te zien. Ja. Ja, echt heel leuk. Dankjewel voor je toelichting. Graag. En succes in de GHL. Dankjewel. Merci. Ja.